Tolen staat op tegen Bergen op Zoom. Geen landschapsvervuiling door hoogspanningsstation. Belangrijker is, vind ik ook, dat je de plek moet kiezen waar het thuis hoort. Doe dat niet midden in een polder. Doe dat aansluitend op het bedrijventerrein waar die bestemming er al is. En verder in deze Zeeland nu. Inwoners lappen drinkwateradvies aan hun laars. En JVOZ en Feyenoord halen banden aan. Goedenavond. In Tolen komen inwoners, ondernemers en politiek in opstand tegen buurgemeente Bergen op Zoom. Die plant een hoogspanningsstation op een plek waar Tolen op uitkijkt. De Tolenaren voelen dus niks voor die plek en ook niet voor de grootte van het station. Ja, we gaan erop uitkijken en er wordt geen fraai zicht. Hier net aan de overkant van de Tolense brug is het nieuwe hoogspanningsstation gepland. Het wordt 2 keer groter dan in Reimerswaal, dus je kunt voorstellen dat het een forse aanslag op het landschap betekent. Inwoners van Tolen zijn er niet blij mee. En niet alleen vanwege het uitzicht. Het brommend geluid, het laagfrequent geluid, dat voegt die zaak nog eens toe. Naast het laagfrequent geluid van de scheepvaart. En dan kom je in een climax en dan kun je bepaalde maatschappelijke waarden overschrijden. Leidt tot de extra aantasting van de volksgezondheid. Zorgen zijn er ook op het stadhuis van Tolen. We vinden echt dat er wel moet worden geïnvesteerd in die netversterking. Dat is een groot maatschappelijk belang, ook voor Tolse ondernemers en voor Tolse huishoudens. Maar aan de andere kant, het project zelf kan beter uitgevoerd worden en kan op een nettere manier worden ingepakt in het landschap. In een officiële zienswijze heeft het Tolse gemeentebestuur bezwaar gemaakt bij de collega's van de buurgemeente. Ja, je kan er op een andere manier mee omgaan. Die landschappelijke inpassing kan een stuk zachter. Wat zou u willen? Nou, een taluut, hè, wat ook beplant wordt met grote opgaande bomen. Bomen die ook een bepaalde ouderdom hebben. Dat niet alles eerst nog 10 jaar moet groeien voordat je het een beetje ingepakt hebt. Er zijn een aantal hele praktische tips, praktische aandachtspunten die we meegeven. En die naar ons idee prima kunnen worden meegenomen in zo'n groot project. En dan zijn er nog de Tolse ondernemers. Ze smachten naar een nieuw hoogspanningsstation dat de energieproblemen kan verlichten. Maar niet op deze plek. Want hier duurt de bouw te lang. Voor onze zorg ligt er vooral bij dat het vertraagt. En dat is iets wat we als ondernemers op het moment echt niet kunnen gebruiken. Er waren tot voor kort 2 mogelijke locaties voor het hoogspanningsstation. De locatie naast de Tolse brug en een locatie op het industrieterrein. Bergen op Zoom kiest voor de plek bij Tolen. Maar dit is het land van een boer die nog moet worden onteigend. Tolse ondernemers zijn bang dat de gerechtelijke procedures nog voor jaren vertraging gaan zorgen. De omgevingsvergunning moet gewijzigd worden. En dan vervolgens moet ook de boer die hier gesitueerd is, moet dan ook nog uitgekocht worden. En die heeft al aangegeven dat hij zijn grond niet wil verkopen. Dus die moet onteigend gaan worden. Jullie hebben een voorkeur voor die andere locatie. Dat hebben wij zeker omdat het daar gewoon sneller kan. En dat is echt op het moment nodig, want netcongestie is een groot probleem. Kun je gewoon geen enkele vertraging bij gebruiken. En daar kan ook Kees Nuiten zich helemaal in vinden. Belangrijker is, vind ik ook, dat je de plek moet kiezen waar het thuis hoort. Doe dat niet midden in een polder. Doe dat aansluitend op het bedrijventerrein waar die bestemming er al is. Waar je veel sneller aan de slag kan. En waar het Tolse bedrijfsleven en het regionaal bedrijfsleven veel meer mee gebaat is. De spanning stijgt in Tolen, want het stadsbestuur hier in Bergen op Zoom heeft dan wel al de voorlopige beslissing gemaakt voor de locatie bij de Tolse brug. Maar de bezwaarprocedure loopt nog en een definitieve beslissing moet nog vallen. Dus tot die tijd zal Tolen nog flink in actie komen. Inwoners van Breskens slaan het advies van waterbedrijf Evides om kraanwater eerst te koken massaal in de wind. Na een flinke waterstoring adviseert Evides kraanwater eerst te koken en dan pas te drinken, omdat de kwaliteit nog niet betrouwbaar is. Maar toch hebben veel Bresciaanders daar lak aan. Omdat het nu voor mij duidelijk is dat het inderdaad weer helemaal schoon en helder is. En het eerste advies was inderdaad een dag of 3, maar het is op een duur naast niet haalbaar om dat iedere keer. Dus ik denk, ja, nee, dat is goed gegaan, dus prima.
Ik had al van het water gedronken toen het weer werkte. Toen ik pas hoorde dat ik het eigenlijk eerst moest koken. Maar ik heb er niks aan overgehouden, althans tot op heden niet. De supermarkt heeft haar voorraad water voor de zekerheid aangevuld voor mensen die het drinkwater niet kunnen of willen koken. En het kookadvies geldt nog tot vanavond 9 uur. In Terneuzen is Kees Muller overleden, medeoprichter van het sleep- en bergingsbedrijf Multraship. Muller startte begin jaren 60 en was bij veel grote bergingsoperaties betrokken in binnen- en buitenland. Kees Muller was al lange tijd ziek. Hij is 79 jaar oud geworden. Het geldpotje voor startersleningen in de gemeente Middelburg is leeg voor dit jaar. En dat terwijl het pas april is. De starterslening wordt vooral gebruikt voor jongeren die een huis willen kopen, maar nog niet zoveel verdienen. Ik heb net een inschrijfprocedure beëindigd waarbij een van de jongeren zei ik ga gebruik maken van de starterslening. Maar ja, dat kan dus niet meer. En zonder die lening is het voor starters erg lastig om een huis te kopen. Het potje wordt ieder jaar bijgevuld en was vorig jaar in Middelburg pas in november leeg. Nu dus al in april. Nu kunnen ze niet eigenlijk mee met het eventueel overbieden. En dat is echt wel zonde voor ze. Dus dit geeft ze die opstart en daar kunnen ze gewoon geen gebruik meer van maken. Want nog altijd wordt er flink overboden op de woningmarkt. Zeker in Middelburg. Frederike Kleiberg hoopt dat de gemeente actie onderneemt. Vul het aan. Dat is heel duidelijk de boodschap. Want die jongeren hebben het echt nodig. Want ze hebben allemaal fatsoenlijke banen. Ze willen graag, ze kunnen het. Maar ja, met deze steun die nu wegvalt, kunnen ze het net niet. Of het potje wordt aangevuld is onduidelijk. Overigens is Middelburg niet de enige gemeente met dit probleem. Want ook in de gemeente Borselen is de pot leeg. De Zeeuwse gedeputeerde Harry van der Maas heeft namens alle provincies, gemeenten en bedrijven in ons land het Rijk om miljarden euro's gevraagd. Dat geld is broodnodig voor onderhoud van wegen, bruggen en het spoor, zegt de provinciebestuurder. En als voorbeeld noemt Van der Maas de Zeelandbrug, die dringend aan vervanging toe is, maar waarvoor nog steeds geen geld en plannen zijn. Zie de ster aan de hemel staan. Zeeuwse artiesten voeren vandaag mee op de Westerschelde-ferry tussen Vlissingen en Breskes, waar ze ook nummers speelden. En dat heeft alles te maken met de aftrap van de Zeeuwse Top 40, die over 2 weken op Hemelvaartsdag weer wordt uitgezonden. En waarvoor iedereen vanaf vandaag weer kan stemmen. De afgelopen jaren werd Rollercoaster van Danny Vera steeds het meest gekozen. Kapitein Rooibos van de La Maquettas stond vorig jaar op 2 en Aan de Kust van Bluff op 3. Een jaar geleden zette de jeugdvoetbalopleiding Zeeland, de JVOZ, samen met Feyenoord een handtekening onder een samenwerkingscontract. De samenwerking tussen de Zeeuwen en de betaald voetbalclub is nog steeds in volle gang, maar wat heeft het al concreet opgeleverd? Blije gezichten van beide kanten. De jeugdvoetbalopleiding Zeeland en profclub Feyenoord spreken namelijk lovend over de samenwerking van het afgelopen jaar. Eigenlijk veel beter dan we hadden kunnen verwachten. Wij hebben hiervoor volgens mij 5 jaar met Sparta samengewerkt. En dat was oké. We wisten wat we daaraan hadden en wat we konden verwachten. Maar Feyenoord overtreft die verwachting wel echt. Omdat we heel actief samenwerken. Mijn collega Danny Mulder is er meerdere keren in de maand bij JVOZ om trainers te ondersteunen op dat vlak. Aan de andere kant daar krijgen we ook heel veel terug. De kennisdeling die we vice versa met elkaar hebben is groot. Dus ja, je kan wel zeggen dat JVOZ een van onze voorbeeldclubs zijn qua samenwerking. Omdat het vice versa heel goed werkt. De trainers van Feyenoord zijn niet alleen te vinden op het veld van JVOZ. Ze vinden het ook belangrijk om verder in de provincie te kijken. Zoals bij deze talentendag bij VV Capelle. Maar het gaat de Rotterdamse club niet alleen maar om het scouten van Zeeuwse talenten. Als je daarnaar kijkt, is dat niet onze prioriteit. Wij zeggen altijd talent is of talent is er niet. Wij vinden het voornamelijk belangrijk dat we vanuit Feyenoord de bijdrage leveren. De binding vergroten, want hier zit wel een heel groot achterland voor Feyenoord 1 natuurlijk. En als er een talent is het wel fijn dat we het weten. En daardoor is het fijn dat we een hele hechte samenwerking hebben. Dat als de talenten er eenmaal zijn, dat we dat wel weten en dat dat niet verloren gaat daarin. Een van die talenten is de 13-jarige Amy de Haze. Zij speelt vanaf volgend seizoen bij Feyenoord. 5 andere jongens mochten daar dit jaar op stage. Maar we hopen dat er meer zullen volgen.
Al beseffen wij ons ook dat de lat echt heel hoog ligt naar Feyenoord. En dat er ook een aantal betaald voetbalclubs zijn die daartussen zitten, hè, zoals NAC of Excelsior. Dus niet voor iedereen zal Feyenoord uiteindelijk haalbaar zijn. Maar dat er een aantal die stap kunnen gaan maken, dat is natuurlijk wel iets waar wij op hopen. Het contract duurt 2 jaar, waarvan er nu 1 jaar is afgelopen. En als het dan bij de partijen ligt, duurt het sportieve huwelijk nog wel wat langer. Zoals het nu gaat, zeker. En wij hopen dat Feyenoord daar uiteraard ook zo over denkt. Als ik terugkijk naar het afgelopen jaar zijn we echt wel allebei de kanten zeer positief. Omdat we het gewoon, net wat ik zeg, allebei de grote inbreng leveren. Welke stappen zijn er het meeste gezet het afgelopen jaar? Ja, sowieso de ondersteuning voor de trainers. Maar als je breder gaat kijken, hebben we bijvoorbeeld ook het zakenleven van het Zeeland naar ons gehad. Dus ja, we proberen echt wel alle vlakken erbij betrekken om Feyenoord vice versa nog meer bekendheid te geven. Er kwamen een paar stevige buien naar beneden vandaag in Zeeland. En er stond ook een stevige wind, windkracht 5, die vanuit het noordwesten nog meer buien aanvoerde. Morgen blijft het ook nog onstuimig, maar richting en ook op Koningsdag zien we toch iets minder regen en ook hogere temperaturen. En meer nieuws uit Zeeland is te vinden op onze site en app. Daar ook nieuws bijvoorbeeld over Martijn van IJzeren uit Middelburg. Beter bekend onder de naam Stuntkabouter. En hij is ook vriend van Joost Klein, die Nederland vertegenwoordigt op het Eurovisie Songfestival in Zweden. En Martijn gaat meedoen aan de act van Joost Klein. En tot zover deze Zeeland Nu. Geniet nog even van uw woensdagavond en dan graag tot morgen.